Welkom bij Vogelen met Limosa. Toen ik een tijdje terug op weg was naar de Brouwersdam, was ik op Goeree Overflakkee en boven een akker zag ik deze grote, prachtige roofvogel vliegen. Een rode wouw. En dat is een buitenkansje, want dat is een nogal schaarse vogel in Nederland. Je ziet hem hier vliegen, prachtig. Hij is een stuk groter dan de buizerd, met een beetje hele lange, wat geknikte vleugels. En je ziet het ook een roest, bruinrode staart, diep gevormd als een V. En heel bont gekleurd, een roodachtig lichaam met bruin-grijs gestreepte vleugels. De rode wouw is zeer schaars in Nederland. Ze broedt met 10-20 paardjes in Oost-Nederland sinds tientallen jaren. En overwintert een zeer klein aantal en trekt ook in het voor- en najaar door. Het is een broedvogel die bijna alleen in Europa voorkomt. Dat is wel vrij bijzonder. In een brede band van Spanje tot Zuid-Zweden. Inmiddels ook weer in Engeland flink hersteld. En in Midden- en Oost-Europa. Het is vooral een aaseter. Maar hij vangt ook kleine rupprooien tot konijnen. En, in het Engels heet die kite, wat vlieger betekent. En je ziet hier heel mooi dat dat een prachtige naam is. Want net als de kiekendief kan hij eigenlijk heel langzaam, heel rustig vlinderend vliegen. Prachtige waarneming. Hier zien we deze snelle vogel vliegen. Het is niet zo'n goed beeld, want we waren nu aan de Brouwersdam met somber weer. Dit is een roodkeelduiker. En je zou kunnen denken dat het een fuut is, maar hij is echt veel groter met stijvere vleugels en heeft geen wit. En bij de fuut steken de poten ook heel ver uit. Het is een exemplaar in winterkleed. Ze broeden niet hier. Hier kun je ze zien zitten op zee. Niet zo best licht, dat is nogal somber heilig weer, maar je kunt toch heel duidelijk de kenmerken zien. Die opgewipte dolkachtige snavel, die is heel kenmerkend. En in de winter dus dat antracietgrijze verenkleed met heel veel wit op de hals en de buik. In de zomer dan heeft hij een prachtige donker wijnrode vlek op de keel. Ze broeden in Noord-Europa op kleine meertjes zonder vis en voor het vissen gaan ze naar de zee of naar de grotere meren. Ze overwinteren op de zee ongeveer in onze streken tot en met de zuidelijke helft, tot en met de Middellandse Zee. En vooral voor de kust van de Brouwersdam kun je er soms tientallen zien zitten. Een erg mooi gezicht om daar eens heen te gaan. En tot slot een prachtige vlucht scholeksters die we eerder hebben gezien. Die vloog net voor onze neus weg. Schitterend gezicht, zo contrastrijk en zwart-wit. Dat was hem voor deze week. Blijf vooral kijken en tot de volgende keer. Dag!